programma wordt mede mogelijk gemaakt door Scala, Podotherapie Hermans, Daniel Straprenovatie, Mobiliteitswereld en Vekers Meubelen. Welkom, dit is Doonder, Doenrade. We zijn in het centrum van het dorp, de Bemelmanstroot en de Kerkstroot, niet wiet van het gemeenschapshuis, niet wiet van de kerk zelf. En we wachten op 32 basisscholen uit Nederlands Limburg en Belgisch Limburg. Die gaan meedoen aan de 18e editie van het Kinder-OLS. Kinder-OLS dat in de gemeente Beekdalen wordt georganiseerd. Omdat het grote OLS, het grote Oud-Limburg Schuttersfeest, straks op zondag 7 juli ook deze kant op komt. En dat zijn natuurlijk gaan 32 scholen die we vandaag hebben, maar het zijn nog eens een kleine 140 schutterieën die deze kant opkomen. Zeg maar een klein pingpop wordt het ook wel genoemd straks op 7 juli. Dus dit kleine plaatsje wordt overdonderd door duizenden mensen die hier komen kijken naar eigenlijk de alleroudste verenigingen van Limburg. De oudste schutterieën, de oudste gildes uit onze provincie, die vroeger honderden jaren zien ontstaan en die allemaal een eigen ontstaansgeschiedenis hebben. En die schutterieën, door allemaal aparte leden van, die hebben de afgelopen maanden op allerlei basisscholen de kinderen geleerd en geholpen om hier dadelijk zeg maar, te performen. Eigenlijk is het gewoon het spel, meespelen, want dat is het idee. Met als misschien hopelijk de achtergrond dat de kinderen er wat van opsteken en in de toekomst misschien wel lid worden van een gilde of van een schutterie in Limburg of Belgisch Limburg. We zien redelijk vroeg, meestal zitten we een paar dagen voor het OLS. Nu zit er een dikke week tussen. Volgens mij heeft het te maken met de zomervakantie in België. Die begint wat eerder. Dus daar hebben we ons op aangepast. En dan is dat Kinder-OLS voor de grote organisatie voor 7 juli dus een mooie try-out. Om te kijken wie het gaat met vervoer, met logistiek, met de drinktenten, met de watervoorzieningen. Het wordt een hete dag. Er zijn allemaal tappunten neergezet op allerlei plekken langs de kant waar de kinderen water kunnen pakken. Ze hebben allemaal eigen flesjes gekregen die ze aan de box kunnen hangen. En dan onderweg kunnen ze zich de ruimte pakken om voor mij de kop in zo'n bak water te stoppen of de keel zeg maar wat frisser te maken. Want gedronken moet er weer op deze dag, 30 graden, wordt verwacht. Doorheen op het schuttersterrein zien allemaal schaduwplekken. Dus alles kan getest en geoefend worden. En dan met de klachten van vandaag heeft de organisatie nog in een dag of 10 om alles recht te zetten voor dat grote OLS op 7 juli. De 32 scholen komen vanaf de kant, want daarachter is de Schutterswei. Ze hebben vanmorgen al de opening gedaan. Dat betekent dat er wat vlaggen gehesen werden. En dat er natuurlijk alvast acte de présence wordt gegeven. Wat toespraken van de bekende houten natuurlijk. Die ook hier op de tribune zitten. En hier gaan kijken wie de kinderen het gaan doen. Het spel is dat de kinderen in de juiste formatie langskomen. Gedisciplineerd. Wie een schutterie of een gilde lap. En dan een kreet geven. En dan krijgen ze natuurlijk applaus van de vaders en moeders en de opa's en oma's. En de andere schoolkrachten die allemaal heel langs de kant stonden. Het is een hele organisatie, zo'n 20 jaar geleden opgezet, eigenlijk door Peter Joosten uit Kessel. Die maakt de kinderprogramma's, bij ons ook op de regionale omroep. Kinderkroom, kent je misschien nog wel. En hij heeft ooit samen met zijn team van zijn bedrijf voor Kinderkroom het Kinder-OLS bedacht. En zo zien allerlei scholen, het is te klein begos, allerlei scholen zien begos om zelf uniformen te maken, trommels te maken, petten te maken, vaandels. Je gaat het allemaal zien. De koningen en de koninginnen, de keizers en keizerinnen, het ziet er allemaal op en top uit. Maar het betekent natuurlijk wel dat zo'n Kinder-OLS sinds een jaar of 20, ik tel even de coronajaren niet mee, dus daarom zitten we in de 18e editie. Maar dat zo'n jaar of 20 er nog eens bij is gekomen bij het organiseren van zo'n heel grote schuttersfeest. Er zijn altijd mensen die dat goed kennen of door voor weer aangewezen. Ik ben heel even kijken naar Alexandra de la Roy, maar die is druk aan het bellen hier op de tribune. Er zijn meer mensen bellen. We weten niet precies wie laat de kinderen hier aankomen, want ze zien natuurlijk vanuit die grote tenten achter elkaar zich op en stellen in de juiste formatie. Je zal dan ook zien dat de
de schutters en de gilde broeders en zusters van die begeleidende verenigingen doorbij lopen, daarachter lopen om u te begeleiden. Maar het hele idee is dat zij losstond natuurlijk hun spel spelen en hun act doen zonder dat een volwassene zich daarmee gaat bemoeien. Alexandra is uitgebeld. Alexandra van het Kinder-OLS. Ik zeg net, we kunnen heel wat bekijken, toch? Dit is een extra OLS. Dit is een heel groot evenement. Er zijn die 32 basisscholen met daar aanwezig. Met meer dan 1200 kinderen. Nou zussen dan het publiek. Het is geen kleine bijeenkomst hier. Dus nee, kwam vooral bekijken wie de organisatie. En dan nog de heetste dag tot nu toe. Ja, dat inderdaad. Maar goed, voor je ook allemaal in de regen kunnen zetten. Laten we dat positief zien. En heel belangrijk, blijf water drinken, smeer je goed in en draag een patje. Vergeet het natuurlijk, maar... Ja, ik heb geluisterd. Doe, heb geluisterd, maar ik dus niet, ja. Ja, bij mij zit ook niet meer zoveel hoor, dus dan is het... Ja, dat ben ik dus vergeten. Dus, maar het is super belangrijk. Het is een goede test ook, hè, voor straks. Ja, we hebben natuurlijk nu al dingen gezien waarvan we denken dat moet zondag anders. Dus ja, zeker. Nou ja, het verkeer loopt toch op. Dus het is een klein dorpje. Ze moeten allemaal over dezelfde weg naar binnen komen. Bussen, publiek, materiaalwagens, noem maar op. En dan moest ze eigenlijk een goede doorstroom hebben. Dus dat is gewoon een aandachtspuntje. Het is nu goed gegaan, alle scholen zijn er. Neem zit in de file, dus wat willen we nog meer? Maar het is wel leuk, zo'n klein dorp. Alles compact, het terrein is compact. We kijken over zo'n glooiend heuvellandschap. Ja, je hoeft nooit op vakantie hier. Nee, hier hoeft ze niet op vakantie. Nee, überhaupt natuurlijk in Zuid-Limburg. Nee, maar dat vind ik zelf ook. Ik heb vanmorgen een foto gemaakt wie de zon opkwam en toen dacht ik, ja, dit is another day in the office en dat is perfect. En dan is het helemaal, is het ook sluis? Ja, nou, ik ga natuurlijk nog het feesten, hè? En ik ben er zeker bij op de grote OLS-dag. Ja. Wat gaan we zien? Wat is het belang voor de kinderen? Wie zuist dat? Nou, wat ik zie is dat het ook heel veel saamhorigheid brengt. Hè? Tussen alle scholen, tussen alle kinderen, tussen de school en de schutterij, zeg maar. En ik hoor dus net bijvoorbeeld van de ene burgemeester die hier vandaag 4 scholen heeft die meedoen. Die zei het had ook voor de schutterie nieuwe leden opgeleverd. Ja, dat is uiteindelijk natuurlijk toch ook een doel. Dus ja, dat is wat ik eraan zie, denk ik. Ja. Nou, ga ik toch weer zitten. Die krijgt dadelijk vast en zeker nog telefoon. Ja, dat denk ik. En dan moet er nog gebeld weer. Ik kan dadelijk Zo gaat het met de organisatie. John Banier is de spreekstalmeester op de Stroot. Het is altijd op de achtergrond gaan huren en de rubber van ik huur al muziek. Nou, en als John Banier muziek huurt, nou, dan komt er gelukkig wat aan. Ik zal zelf even kijken of we al aan de kant wat zien komen vanuit de Bemelmanstroot. Dat hebben we nog niet. We gaan in ieder geval de komende, wat zal het zijn, een dik oor, 1,5 uur, voor in beeld brengen wie de kinderen eigenlijk noorspelen wat er straks op het grote OLS gaat gebeuren. Het is niet voor de lol. Het is een punten, een commandant kan punten krijgen, het geheel kan punten krijgen, de jel krijgt punten. Straks op de Schuttersweg gaan ze scheten op van die kleine houten blokjes. Dat doen ze met de windbuks, met van die kermiskeugeltjes. Zoals we allemaal op de kermis wel een keer een ballon of een beer hebben gewonnen. Met dat soort windbuksachtige buksen wordt er straks geschoten. En ook door komt een winnaar uit en dan weer al die punten opgeteld. En dan komt Danny Powers nog zingen en John Tane komt nog zingen en dan komt er een prijsuitslag. En dan wint Emus het ummeke. En dat is een bronzen beeldje van een meertje en een jong die een heel lang geweer draagt. We gaan het dadelijk zien. En de allereerste school die dadelijk voorbij komt, de Kingbeek uit Opbicht, dat zijn de winnaars van het afgelopen jaar. En die strenge juryleden, het zijn ook nog eens de echte juryleden van de OLS-federatie, die zitten hier allemaal op een rie. En die zitten hier te controleren en dadelijk pakken die de buksjes erbij en de pen en papier erbij. En dan zullen die heel streng zien om te kijken wie het beste voor de dag komt. Nogmaals, dan tellen we alle punten op. Je ziet hier voor een koningspaar zitten. De voorkwam natuurlijk, hier in Beekdalen zijn er 9 schutterieën die het OLS gewoon organiseren de komende dagen. Of het OLS is eigenlijk natuurlijk al bezig. En er kan natuurlijk maar 1 koningspaar défilé afnemen, zo heet dat dan. Dus onderling hebben die 9 verenigingen een scheetwedstrijd gehouden. En hebben die gekozen welke koning mag je défilé afnemen. En dat is Stefan Voorstje geworden van Vaasrade Sint Martinus. En dat is Robin met zijn koningin Cato. En die gaan hier défilé afnemen. Lekker zitten. Goedemorgen. Goedemorgen. Het is een fantastisch uit weer. Dank u. Alles gepoetst.
joh, het wordt wel even werk, joh, het poetsen, maar het is gelukt. Het ziet er goed uit. Zien het Hule al de platen, hebben ze bekeken? Joh. Wat hebben ze gezien allemaal? Nou, een aantal jaar geleden is er gerestaureerd. En de oudste plaat die er nu op zit is uit 1945. Mitch, tussen die platen, hey, einde van 45. Ja. Ik wies maar voor dich, Mitch. Mitch is de grote kindervriend van L1. En dit is toevallig van mijn overgrote opa. Ja, dat is de oudste plaat nu. En dat is dat meneer Wiebos? Ja. Er staat trouwens Vastraden, dat is mooi. Ja, misschien nog een andere spelling, ik zou het niet weten. Zo gaat het. We huren applaus. Kato ziet er ook prachtig uit. Amuseer dich. Dankjewel, ik ga zeker goed komen. En we zien nog op het grote OLS. Op 7 juli zitten ze ook op de tribune. We gewoon 32 stoelen kregen hier op het kinder-OLS. En dit is de Kingbeek uit Obbig. Veel plezier. De jel van de commandant. Zet de riem, steek alarm! Het oorlog best en zin ik mag! Het oorlog gewoon weer vlug, joh! Nog eens weer een scheepjeswap! Commandant is Stefan. En ik kreeg applaus van de tribune. Dat was Stefan Dassen met Zin Chattery. Je ziet het spandoek ook met de fans Forward! Mars! van de Kingbeek. School uit Grevenbig. Voor de kinderen van Obbig ook naartoe gewoon. En de begeleiding natuurlijk van de fans. Volle bak heen op dit centrale pleintje. Noël Schroten van de schutterie van Obbig. En de schutterie van Grevenbig is er ook bij. Die van Papenhoven zie ik ook achter begeleiden. En die gewoon richting Kerkstroot. Om weer fijn het eerste waterpunt op te zoeken. Om koel te blijven op deze heite donderdag. Een dikke 10 dagen voor het OLS. De burgemeester van Beekdalen, de heer Keurts. Te zien aan de burgemeestersketting. Met ook een gemeenterood met wat schutters bloot in. En wie het verhol kwam van Nederweert. Wij kunnen het OLS niet organiseren. Door organisatorische omstandigheden stonden er 9 schutterieën van Beekdalen op. Van deze gemeente die weer 5-jarig jubileum viert. En toen wordt die combinatie gemaakt. Jubileum, OLS. En misschien wel het idee met scheten zitten we toch nooit bij de top. We gaan het OLS organiseren. Maar je weet natuurlijk dat dat onzin van me is. Want Merkelbeek heeft het een paar jaar geleden georganiseerd. En als ze op de Schutterswijk is, dan kijkt ze ook richting Merkelbeek. Eigenlijk naar dat plateau waar het OLS in 2017 of 2018, ik weet niet meer ganz precies, wordt georganiseerd. Maar nou, als je het OLS komt bezoeken op 7 juli, of misschien de komende dag wel, want de trein zal misschien gewoon open zien, dan zit je een glooiend heuvellandschap. Typische Zuid-Limburgse omgeving. De scheetbuim die storen ook bergen op en bergen af. Dat wordt nog wel een opgave straks met scheten. Maar ik denk als ze eenmaal een paar keer er gestoren hebben, dan best ze ook toch weer aangewend. En dat is allemaal luxe hè, waar we over klagen. Riediek, neven de weg, wachtend op de tweede basisschool.
En als er zoveel ruimte gaat zitten tussen de een of de andere school, dan ziet je nog wel even met me bezig. Ger Koopmans zit zich opgeworpen een voorzitter te zien. Dat is de mensen links. De oorsprong uit Schandelo, een woonachtig in Venlo. En rechts is Deke Smeets van Venrooy. Luc Wolters met de pluim op de pet. De man van het Schutterijmuseum in Stijl. Conservator door. Als ze iets wil weten over de geschiedenis, belt ze Luc op. Zijn nummer is 06. Nee, dat zal ik niet doen. Maar het is echt een wandelende encyclopedie. Als het gaat om schuttersverleden. En ook die mensen, die hebben ze gewoon keihard nodig. Als ze tenminste voorstander best van het behoud van die oude tradities en folklore. We wachten op de tweede school. Wachten is nooit leuk. Ik was laatst nog eens op een vliegveld. Dus eigenlijk ook vooral wachten. Maar goed, dat duidt ook geen pin. Tenminste, als ze dit goed hebben ingesmeerd. Anders hebben ze straks pin. Ik zie al mensen applaudisseren. Dus we gaan richting de tweede school. Hubertus School Herten. Natuurlijk begeleid door schutters van de schutterie van Ol, Sint-Michel. Het zijn de mensen in de blauwe polo's links en rechts. Voorop de bordjesdrager, Caro. Je ziet dat Herten wordt gekozen ook voor bielemannen, die mannen met die baarden. Hidde en Maya, koningspaar van Herten. Prachtig kleed. En de commandant die zal hebben de witte stip. Dat is Aiello. En zal zijn manschappen en vrouwschappen stil gaan zetten. Tambourmetre. Is Kiel. Luister mij. Links en rechts van Caro, de bielemannen. Het zijn allemaal symbolische figuren die bij de schutterie huren. Ze hebben een biel in de hand om zeg maar, de weg vrij te maken. Stel als een tak omgewijd of een boom die over de weg, dan hakken ze die weg voor de koning en de koningin van Herten. Wekenlang gewerkt aan mutsen, aan pakken, knutselen in de klas, het verstellen van kleier. En natuurlijk boeten op het schoolplein oefenen. We lopen richting de kerk van Doendorf. Met zelfgemaakte creatieve instrumenten. De bordjesdragers Sint-Martinus-Beegde. Dita Soares, tambourmeester Stijn van Lieve Midden-Limburg. Handeldragers Guus Blom, de commandant de Sint-Alcij Kaar en de koningspaluus in Noorderman. Het Benedita en het bord. En deze schutterie is een gilde. Ze hebben Jolie en Lex als koning en koningin. Maar ze hebben ook een keizerspaar. Kijk, hier achteraan. Het vaandel. Ja, voor de koning en koningin. En dit hier is inderdaad het keizerspaar. En de
commandant. Je hebt zien. Met de microfoon afgegeven gelukkig, want ik zocht het door een kabel en zo. Dan kunt ze niet meer weglopen. Het vaandel wordt ook beoordeeld. Of de school een beetje recht loopt en gelijk loopt. En ze moeten natuurlijk luisteren naar eure commandant, want hij geeft het ritme en de passen aan. En dat is het spelletje. Het zijn verschillende klassen of groepen van de basisscholen. Soms is het groep 8, kan ook een combinatie zien. Er zijn een aantal groepen 8 die zijn op schoolreis. Die hebben ook weer goed gekozen. En dan is het groep 6 of 7 of een andere combinatie die heen met uit aan het OLS. Grote kans dat de vele extra waterpunten op het terrein oorzaak zien van het feit dat we even moeten wachten. Maar ik denk dat iedereen door begrip voor heeft. De Beekse Charles. Dat zien die van Beek. Belgisch Beek. Dat is een kerkdorp van het Belgisch-Limburgse stadje Bree. De vrije basisschool De Kei. Beek noemen ze door Biek, vandoor de Beekse Charles op het bord van Warre, de Burgtjesdrager. Begeleiding komt altijd van Sint Catharina Beek, schutterie die altijd maar duidt aan het grote OLS. In de volgorde is het de Bordjesdrager, Trommelkorps, marketensters, het zijn deze meetjes. Ze zorgen voor de marketing, de vaandeldrager. En de koning en de koningin Tibe en Merel. En daarachteraan komen dan de schutters. Oftewel de geweerdragers of de spiezendragers. En dit is een gilde. Ongewapend. Want ik zie geen spiezen, ik zie geen speren. En dat kind. Dat hebben ze ook bij de grote. De commandant is Lou. En die zal dadelijk het woord nemen. Compagnie, opgelet! Voor
in het dialect van Bree. Kijk, en dit zijn de juryleden die moeten dan de ene jel met de ander vergelijken. Dat lijkt me nog eens een lastige opdracht. En als je denkt, wat luisteren die kinderen toch goed? Waarom zien die zo stil? Waarom gedragen die zich zo netjes? Nou, dat is gewoon het spelletje wat ze spelen. Dat is op school geleerd, na school, op het schoolplein oefenen met de echte schutters. Rollen verdeeld. Dit was Marke Tenster, dit was Vlechtjes, dit was Koningin. Schutter nummer 5, Leef Kessel en de basisschool Ekerwijs doet Kessel Eik. De borstjesdragers zijn Tess Hezen en Nick Gerards. Tambrometer is Achille Bahati. Ze hebben creatieve instrumenten gemaakt. De vaandeldrager is... Dit zijn twee scholen bij elkaar. En commandant De scholen, de kindcentra of het kindcentrum en de basisschool van Kessel en Kessel Eik. Uw aandacht voor Kessel en Kessel Eik. Met het koningspaar Jean en Sin. Mooi kekjeske. Commandant Estelle. Jou! Kessel even rijken wijs! Volgen samen het bewijs! Met z'n allen staan wij sterk! Maken van de bunker weg! Hey! Dank u wel, Estelle. Er wordt altijd gekeken natuurlijk ook naar de uniformen, de kleuren. Pas alles bij elkaar, combineer het met elkaar. Dat kan allemaal punten opleveren. En je ziet ook dat de keuze voor wit ook prima is in de combinatie. Een echt kanon uit Kessel of Kessel Eik met knop erin. Dat zien we hier. En hier ook ziet je de spiezendragers. Deze schutterie heeft dan wal van die speren in de hand. En er zitten vast en zeker de jongens en meisjes bij die dadelijk op het terrein ook gewoon meedoen aan de En je zult schietwedstrijd. zien Met ook de twee Winbucks. echte bielemannen voorop. Stan Rumkens en Cas Rozen. De busjesdrager is Damian Roodnat. Tambometer is Hanna Silibegovic. Het vaandel wordt gedragen door Jente Egelmeers. En de commandant is Line Greven. Instrumenten hebben ze overigens zelf gemaakt. Het koningspaar luistert naar de namen Sarah Rahimi en Jaden van den Oever. Dit is de basisschool uit Neerbeek, de Bron. De brede school. Prachtige kleuren. En 4 Jaden en Sarah als koningspaar. De geweerdragers achteraan, grote groep. Chic. Kijk eens wie breed het zuid op die stroot. Line is de commandant. Schutterij! Bruin, jou! De bron uit Neerbeek is er van partie. De traditie van het kinderordes maakt ons heel blij. Voor het ummeke gaan we alle schrijven. We gaan met veel plezier en de dagen schutten blijven. En ook weer applaus voor deze geslaagde jel. Heel live in Goonder. Schutterij! Voorwaarts, maar... Op het kinder-OLS. Bielemannen ook bij Neerbeek. Hey, de tambometeren. Altijd handig als dat een wat langer persoon is. Want dan kan iedereen hem goed zien. Brede school De Bron uit Neerbeek. En weer gaan de telefoon heet, dit duidt niet mij.
Ja, dat kinder-OLS is toch uitgegroeid tot een grote happening. En deze regio heeft natuurlijk niet zoveel kans om door bij Hoes dat OLS te hebben. Omdat nou eenmaal het OLS niet zo heel dik in het Zuid-Limburgse terechtkomt. Het koningspaar van Vaasrade, van Vosje. Rechts Robin Verkissen, die heeft de vogel afgeschoten in een duel met die andere schutterieën van Beekdalen. En heeft Cateau links van hem net genomen en zag, weet ze, we doen er iets tofs aan. Die is vanmorgen om 8 onder de kapper. En die kunnen ze een week lang neer. Basisschool De Doelhof Meijer. Busjesdragers in Saar en Fleur Kumhoff. Ja, inderdaad, een tweeling. Dit is de school uit Meijel, De Doelhof. En de commandant. En Meijel heeft 2 schutterieën. En die helpen ook allebei mee. De eindschutterie is blauw en die andere is een groen. Die rechts die blauwe. Ivan Landsbergen en Max van der Mortel. Sint-Nicolaas. En die met de groene pakken. Dat is Sint-Willy Broeders. De Doelhof Meijer. Recent winnaars van het OLS. Als je denkt waarom staat er meel. En dat betekent Meijel in het dialect. Precies. De commandant de wet dat. Koningspaar en een keizerspaar en commandant Soe. Commandant van Basisschool De Doelhof Meijer presenteert nu de hel. Yes, yes, yes! En deze wordt jullie les, nog tegen OLS! Dankzij Beekdalen en de Damrennekas! Alles lap op rolletjes, kom erop met de bulletjes. Schreef Soe richting de tribune. En Zuurt dat als commandant, dat moest duidelijk verstoorbaar zien. En als je eens afvroeg, Draai! Voorwaarts! Mars! wat deed Soe precies met de sabel, dat is een soort groet aan het koningspaar op de tribune. Max en Kenzie Roos als koning en koningin. En Max en Iva als het keizerspaar. Eerst komt altijd het koningspaar en daarna komen de keizer en keizerin. En de buurs meestal, volgens alle reglementen, keizer als ze 3 keer achter elkaar, dus 3 jaar achter Nummer elkaar, 8. de vogel afschudt. Basisschool De Neerakker uit Heidhuizen. De busjesdragers in Barber. De Neerakker uit Heidse is de volgende school. Stammenmeter Sam Reinders, wandeldragers. Met Barber en Aukje aan het bord. Ook dat moet het stuk zelf in elkaar zetten. De commandant. Zelf knutselen, al door zien we punten voor te krijgen. Sam is tambourmetre. De wedstrijden die zich organiseren. Geeft het ritme aan voor iedereen die er achteraan komt. De aandacht voor De Neerakker, Heidhuizen. Schutterij Sint-Nicolaas van Heidse helpt de kinderen. En is overigens met de Harmonie L'Union samenwerking aangegaan. Als het gaat om muziekopleidingen en muziekeducatie op school. Nog een goed idee. De commandant is Maarten. Kijk wat tegen doen. Halt en sta stil! Kijk. Wie strak was dat? Maarten moet naar de stip. Dat is deze stip. Zo'n penalty stip. Wij zijn van De Neerakker, Heidse en wij brengen nu de jel. Breng jou! Wij zien er altijd graag samen spelen, doen we vaak, winnen doen we zeker, daarom gaan we voor de beker. Hey! De Neerakker uit Heidse met koning Tim en koningin Jurli. Voorwaarts, mars! Hier links in beeld. Op naar de Schutterswei. Of naar de eerste de beste waterbak. Stop ook de kop erin. Vul ook een bidon die ik heb gekregen vanmorgen.
Maar meestal weten kinderen dat wel. Ik zie dat volwassenen die te weinig drinken. Die mevrouw in dat chique pak, dat is de president van het OLS. Ruud Meijel, Anoushka Koopmans. Nummer 9, de basisschool De Sprong uit Oorsbeek. Verlien Lenfors draagt het bursje. Lenne Riga gaat voorop als tambometer. De vader wordt gedragen door Brent Boermans en de commandant van de sprong is Mina Visser. Roos Delsing is de koningin en Luca Heijnen de koning. Basisschool De Sprong uit Oorsbeek. De Sprong Oorsbeek. Is deelnemer nummer 9 met Luca en Isis, koning en koningin. En de bielemannen met hun baarden. De marketensters met de mandjes. En we gaan luisteren naar commandant Mina Verdiel. Ja hoor, dit stukje cultuur in ons Limburgsland omarmen wij hand in hand. We zijn enthousiast en jong en lid van schutterij De Sprong. En dat is het stumgeluid op de achtergrond van Mina Visser, de commandant. Die OT-school De Sprong uit Oorsbeek weer richting Schutterwij laat lopen. En dan kregen ze eerst een uitgebreide lunch in de schaduw in de tent en dan gaan ze scheten. Precies op de plek waar die grote dat ook gaan doen. Eén gedeelte is bergop op de Schutterswei in Doenrade en een gedeelte moet bergaf scheten. Of met één been 10 centimeter hoger als het andere. Ze zijn klaar voor op te komen. Ja, Petrus Canisius Put. De busjesraker. Dit is de basisschool uit Put. Leen Jongsma is het tambometer. De meest Die ook deze gemeente, begeleid door de schutterie. Vromen. Heet de leiding Petrus Canisius, dat is de naam van deze school. De koningspaar, het Demi Zakar en Fenna Met volop in beeld, de bordjesdrager. Kies van een hoop marketensers in het oranje. Commandant met fluit is Finn. En hier is het Ummeke nog gebouwd. Finn kun je het dus allemaal vertellen. Deze Petrus Canisius en presenteren nu onze jou. 1, 2, 3, samen voor het OLS. Big vader op zijn best, wat in eenheid, wat in pracht. Deze Petrus Canisius gaan zeggen. Kijk! 8! Voorwaarts! Mars! En zo zet Finn zijn manschappen weer goed. Dan wel Het hoogste marstempo de goede kant op. Met Demir en Fenna als koning en koningin. En gesnapt natuurlijk dat dadelijk op de wei die groene flappen uitgaan. En dan hebben ze alleen nog maar een t-shirtje aan, lekker fris. Goed bedag.
Nummer 11. Basisschool De Zwiek uit Roggel. Duidt eigenlijk vanaf het begin aan al mei. Vanaf de eerste editie is Roggelborg B. Is deze shutterie erbij. Toen won trouwens de Chance. Beurtjesdrager Lars met links en rechts van hem. Enorme baarden van de Bielemannen. Die moeten dus voldoen een baby kijken of die überhaupt nog wat zien. Ja, dat heeft enorm goed. Ivan van Polen zit op meter en Gwen Adriaans. Oh ja, ze kunnen ook wat zien. Commandant de Stijn Kuipers en de Ik denk dat deze baarden ook wat minder heet zien als die echte. Die ook niet echt zien natuurlijk. Kijk, er komen de tambometeren. Geef aan dat de muziek over een paar stappen moet ophouden. En dan gaat Stijn het commando geven. Funs en Milène, Koningspaar van Roggel. En alles klopt, heel te veel gevast. Sabel op de juiste manier, de vingers eromheen. Op alles werd gelet. Hey. Schutterij, presenteer jou! Verstijgt de schutterie van basisschool De Zwiek. Met muziek schiet de trommen, zien weer op onze piek. Door de roggels swingen ons ruimige, door weer de buizen en de ruimige. Hey! Een van de dierkrachten, Marcel Steeks, lid van Sint-Jacobus uit Hunsel, de schutterie. Grote kracht achter de deelnames van basisschool De Zwiek uit Roggel. Vanaf de eerste editie dus door B, 20 jaar geleden. En nog een keer het Koningspaar. Geweerdragers. In rotte van 3. En de begeleiding van school en schutterie daarachter. Basisschool De Kameleon en OBS de samensprong uit Grubbevos. De busjesdrager is Iris Gerards. Uit Noord-Limburg kunt de basisschool het Grubbevos. De vaandeldraagster is Naomi. Waar in 2010 het OLS heeft plaatsgevonden. Dan is Roos. Mila van Berkel, de koningin. Sint-Jan en de koning. Grubbevos, die rechts de meneer in dat prachtige uniform, begeleiden de kinderen. Van basisschool De Kameleon en de openbare basisschool De Samensprong uit Grubbevos. Ook zij hebben een soort heilige beeld op een draagbare mat genomen. Ja, dat is hem. In het uniform van Sint-Jan. Jacques en Mila, Koningspaar. Roos heeft het commando. We zien de kameleon en de samensprong. Ons taboe staat recht op de grond. We kunnen het herhalen, maar we met goed hier van de medalen. Hey! Ziet Roos. Goed gedaan van Roos. Grubbevos dus. 2 scholen bijeen. Wekenlange energie ingestoken. En gezeten is flink geknutseld aan vlaggen, aan vaandels, aan beelden. De naam van de jager had ik me helaas met vergissen. En dat is shutterie nummer 17. Dit is dadelijk uw belevering. En dan maar voor me gecorrigeerd af erboven. Ja. Ik zal er dadelijk aan denken, ja. Je kijkt naar het kinder-OLS live bij ons op L1. Er is net voordat de kinderen deze kant op komen een waterpunt. Vandaar dat we af en toe wat vertraging hebben of wat gaat hebben. En dat is België. Overigens winnaar van het kinder-OLS in 2016 en 2022. De beste De Driehoek is een basisschool uit het Belgische Limburgse Bocholt. Dat is de grens hier, tweevoudig winnaar van het kinder-OLS ook. Jansen is de commandant. Ze werden altijd begeleid door de mensen van Sint Laurentius Bocholt. De Keuken, Keizerspaar, Femme van der Hoofd, de Jan van Linzanden. Met een koningspaar en een keizerspaar. En een flink aantal geweerdragers uit Bocholt. Alleen de commandant goed. Waar de boel is. 2 scholen, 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 2 scho
wapenzet voor. Jou, dat het is jou. Wij zijn van de Schutterie, daarom zijn wij nostalgie. Kijk maar naar een cirkelsu, ja dat nieuw dikke u. Commandant Charlotte heeft alles goed neergezet. Bjarne en Rana als koning en koningin. En Ryan en Fenne als keizer en keizerin. En daarvoor ziet je Marke Tensters. Met die mandjes, die witte mandjes. Maar daarachter lopen hofdames. Dus die schutteriek. Die heeft ook hofdames met die groene kleden. Een soort begeleiding van de koningin en de keizerin. Dat is ook een karakter sinds een aantal jaar binnen schutterieën. En dat is leuk dat Bocholt dat heeft metgenomen in de basisschool. De bordjesdragers zijn Evie Browns en Maya Gelen. Jacqueline Brzezinski is de tambometer. Stan Muis, Het kindcentrum Alt-Weerterheide. Jammer genoeg is de schutterie van Alt-Weerterheide al een paar jaar in rust. Koningin is Nicky Meijs met de koning. Maar die van de Hei van Stramprooi, die begeleiden die school. Alt-Weerterheide. Sint Antonius, Stramprooi, oud-winnaars van het OLS, hebben besloten om de school van Alt-Weerterheide te helpen. Jou! Tiketakken, tiketakken! Hello mij, Tiketakken, tiketakken! Nederland mij. Harm was dat, de commandant. Dit zien Sjors en Nicky, koning en koningin. Strolend paar in deze optocht. Jacqueline met de tamboerstek. Het kindcentrum moet Alt-Weerterheide. Basisschool de Hovenier uit Montfort. Ook zo'n basisschool die ieder jaar meedoet aan het kinder-OLS. Veuren tribune Zie gewoon euren jel brengen in de vorm van gebarentaal. Zo zien we natuurlijk benieuwd naar wie dat gaat weren. Menno met het bordje, Lisa stambometer. Die met die enorme berenmuts is natuurlijk van de echte schutterie van Montfort. Kijk eens van de troep Marke Tensters, prachtige hutjes. En Miel en Juno als koning en koningin. Je ziet dat zo'n lichtblauw kleed, prachtig stijt bij de andere kleuren van de Hoveniers schutterie. Juri is commandant. Die gaan we huren. Eerste. Schutterij! Halt! Links! Om! Zet af! Geweer! Ganse exercitie krijgen we. Presenteer! Geweer! Presenteer! Jou! Veerhoed Montfort zijn daar weer! Dit jaar voor de 9e keer. Met doorvingen Veerhoed af! Dit jaar gaat de dag eraf. Hey!
Ook dat gaat via regels. En dat moet allemaal gelijk gewoon. Dat is een extra oefening die Montfort erin heeft gebouwd. Voorwaarts, mars! De hoevenier op Montfort. Ook al die instrumenten zien allemaal die scholen zelf gemaakt. Ja, ik vind dat mooie hutjes van die marketensers. De gereformeerde basisschool de Benjamin uit Brunsen. Voorop loopt Anneliese en Jen met het bordje. Daarachter de tambourmeester Clemens August. En dit is de basisschool uit Brunsum, de gereformeerde basisschool Benjamin. Die ook een schutterie hebben gevormd. En Nicky vormen Koningsveld. En die dacht natuurlijk, ja, Brunsum, de hoog bij Doonder. We doen ook met het tambourmeester Clemens. En een groot trommelkorps. Extra punten voor de tambourmeester. Marketensters met hun mandjes, met stokbrood. En die andere dingetjes kun je natuurlijk niet te zien. Dat duurt ook zo. Commandant is Merlin. Ik presenteer jou! Wij zijn van de BMN! We hebben het naar onze zin! Met vlaggen hoog en trommels praat! We lopen samen in de maat! Applaus voor de gereformeerde basisschool Benjamin uit Brunsum met Liam en Nicky als koningspaar. Nummer 17. De Leeuwerik uit Limburg. Brian en Lian dragen in het bordje. Tambourmeester is Daan. Vaandel wordt gedragen door Chris. En Tess is degene die zo dadelijk de commando's zal laten klinken. Koningspaar nu zijn ondernomen Ella en Gijs. Gijzerspaar, het Oud en Ma en Beverly. En dit is de Leeuwerik. En deze schutterie zit al Die jaren schutterie in Sint-Salvius zit opgericht. Dat is een school die leed tussen Einighausen en Guttekoven in. Maar ook natuurlijk vlakbij Limburg. Maar de basisschool van Limburg heeft zelf ook nog. Koningspaar en keizerspaar. Commandant is Tess. De school de Leeuwerik presenteert jou! Sint-Salvius is ons idool. De Leeuwerik is onze show. Het kinger OLS is schaap. Zitten alle bokken slaap. Pap, pap, pap. Schutterij. Voorwaarts, mars. Gijs en Ella, koning en koningin. Devani en Emma. Hierachter met het keizerspaar. Alhoewel ik wel eens denk dat het keizerspaar voorop loopt. Mag ik niet doen. Als ze maar meedoen. En zo meteen de kop in een bak water. Dat is mijn advies. Voor ook de Leeuwerik, de basisschool uit Einighausen, Guttekoven. Natuurlijk worden we overeen met de lui van de EHBO, want die zien op deze dag goud weer.
De draaiende wieken uit Postert. De draaiende Posterholt. Posterholt. Met Java met het bordje voorop. Begeleiding van de schutterie van Postert. Draaiende wieken al veel edities aanwezig op het kinder-OLS. Goed trommelkorps. 6 marketensters. Die dragen natuurlijk het mandje met allerlei spulletjes voor de manschappen, maar ook een veetje. En bij volwassenen zit er wat joeg in, wat sterke drank. En in het mandje zit dan ook een glisje. En dus ook Mitch en Femke als koningspaar van Posterholt. En we huren Ranja als commandant. Afdeling! Halt! Basisschool, trein die weekend, geef jou! Van Posterholt naar Pinksteren, komen 40 en de kolen. Trein die weekend, gastgroep 6, van Havenkool, groot succes. Hey! Voorwaarts, mars! En Ranja geeft de juiste commando's om ook Posterholt verder te laten gaan. Hier zien ze nog een keer Mitch en Femke. Mooie kwijt, dat wit. En de groene boekband eromheen ook. Die dan weer combineert met het pak van de koning. En daar moet nog gekeken worden. En er is nog gekeken en dat levert punten op. Austro, Amstenrade. De verrekijker. De verrekijker uit Amsterdam. Jules heet het bordje. School nummer 19. Kijk die trommels. Chique trommels zijn er gemaakt. Met Basten als tambourmetre. De schutterie van Austro in de begeleiding. En het koningspaar Evi en Maren. We gaan luisteren naar Vajen, de commandant. De verrekijker is een show. En wij doen net zoals God ze doen. We doen het jou goed als best. Samen voor het OLS. Heb je niet lang hoeven te wachten? Heb je niet lang hoeven te wachten? Nee. Ah, dat is prettig. Vajen moet het volgende commando geven, want anders raakt alles in de war. Mars! Juist, zo heet het. Evi en Maren nog een keer van Austro, koningspaar in Doender, bij kinder-OLS.
En nogmaals, als je net pas hebt ingeschakeld, er is wat oponthoud. En net voordat de kinderen hier voorbij komen een waterdrinkpunt is. En dat is hard nodig vandaag. En gewoon richting 12 uur, het heetste moment van de dag. En ik ben op het schuttersterrein geweest en er is ontzettend veel schaduw gezorgd. Dus die kant komt al goed, maar hij zo bloed boete opstroot in de volle zon. Basisschool nummer 20, Kumboet Schinnen. We zien natuurlijk vrij veel basisscholen uit de eigen gemeente. Wordt OLS weer gehouden in Beekdalen. Sint Dionysius. Immers Rendelbeeld, dankjewel. Fenna heeft het bordje. Tambourmeter heeft een speciale tamboerstek. Kijk maar. Prachtig ontworpen. Jaro is de tambourmeter. En we hebben ook een koningin, Sjoerd en Jantien. En dat Oetsjenne. De commandant is Quinn. Hey. Kump in beeld. Halt! Eén, twee, drie! Wij zijn Obligation Châterie Dionysius, Augie en Beekdalen weer de biers. Samen hebben we veel plezier en spas en houden we de moord in onze pas. Mooi creatieve gel. En de Quinn, de commandant, die zit al bij de schutterie. De Sint Martinus Vaasraden. Voorwaarts! Mars! Links! Links! En dat zus ook wel een beetje. Sint Dionysius. En als enige school uit Schinnen zingend door de optocht. En Sjoerd en Jantien nog een keer als koningspaar. De schutterie en school goed Schinnen. Basisschool Sint Jozefhoed Merkelbeek, nummer 21. Ja, bordjesdragers Sint Charles Zevenmans en Elsa. Het koningspaar van Vaasraden, kijk naar basisschool Sint Jozef uit Merkelbeek. Die om de hoek met de fiets gekomen was en zeker. Peek Dakenijkstra voor de commando's uit. Ook een mooie verzameling weer. Veermarken Tensers, de vaandeldrager. Door achteraan Hamza en Alicia. Koning en koningin. Bij de schutterie. En Taakje zal hij het commando voeren. Presenteer geweer! Beekdalen maakt de OLS-persen compleet! Beekdalen maakt de OLS-persen compleet! Het elke met naar Merkelbeek is het laatste stukje dat nog ontbreekt! Het elke met naar Merkelbeek is het laatste stukje dat nog ontbreekt! Aan den schouder, geweer! Goed zo, Taakje. Ook dat is weer geoefend met de schutterie ook. Dan schouder geweer zei je. Dat is een keur, kijk, dat is een keur. En we mogen natuurlijk de commandant niet onderbreken in zijn concentratie. Wie ben je kwijt? De stok. Ah, de tambourmeter. Ja, waar is de stok? Ja, daar gaat hij. Voorwaarts! Basisschool Sint Jozef Merkelbeek. Altijd goed als ze zelf een oplossing vindt voor obstakels.
is altijd fijn als de man deed vissen, want dan heeft hij zo'n grote paraplu. Altijd handig als het heet is. Heet weer. En misschien deed de vrouw al vissen. Dan zit ik er compleet neven. Basisschool De Kweer, Oetneer. 22 is basisschool De Kweer, Oetneer. Tambometer is Stijn als bosjesdrager, ik zeg het fout. Tambometer is Gwen, de waanderdrager is Gwen. Weer eens een kanaaltje wat door het dorp loopt. Piet is de koningin. Daar zal de basisschool in de buurt liggen. Oud-winnaars ook van het kinderoverles. Altijd goed. Creatief. De Kweer. En geholpen door de twee schutterieën van Neer, Sint-Sebastianus en de bussenschutten. Vaandeldragers erbij, want dat hebben de bussenschutten ook. En dan huren de hoor strak in een stertje. Want die vaandels gewoon de vlakken weer. Gwyn met de tamboerstek. De zelfgemaakte trommen. Sint Martinus zelf van Blik. Op de baar. En Fien en Stijn als koning en koningin. Salma zal het commando gaan geven. Voor de manschappen Oetneer. Schutterie! Halt! Wij zijn de schutter van Basisschool De Kweer Oetneer en wij komen hier ons jaar presenteren. Schutterie! Presenteer! Jou! Wij komen gans Oetneer! En we los die toes! Maar straks gaan we heel gek! Met het emmeke terug naar huis! Goed gedaan van Salma. Dit was jou van Basisschool De Kweer Oetneer en nu gaan we weer met onze optocht! Goed plan. Schutterie! Voorwaarts mars! En ik denk toch echt wel dat dit een paar keer flink geoefend is. Want probeer maar eens 80 man die totaal geen idee hebben van wie het is om te marcheren. Dit binnen een paar weken aan te leren. Het klopt allemaal weer perfect. Fien en Stijn nog een keer. Prachtig verzorgde blikken vogel. Want zo huurde het. De koning heeft de vogel in de hand en de koningin leed haar arm rustend op de hand van de koning. Ja, dat zijn juryleden, dat zijn echte kinders, dit zussen. En de hutjes. Basisschool De Triangel. De Triangel is een basisschool uit Lin. Hiefke met het bord. En de Schuren is de commandant. De koningspaard Nino Gubbel en Julian Medelsen. En Wille Giet en Cheyenne. Dat is het keizer. Basisschool De Triangel. Jikke als tamboer. En voor Jikke veer sapeurs. Dat waren wel ook wel opvallend. Iets wat andere schutterieën met basisscholen niet hadden. Ja, hier lopen ze nog een keer, ja. Het zien dan geen bielemannen, want die hebben baarden. Het zien, ik denk sapeurs ook aan haar passen te zien. Dit is een van het koningspaar. Julian en Milou. En Winne en Cheyenne vormen het keizerspaar.
En natuurlijk hele manschappen met een hula-hoop. Begeleid door de echte schutterie van Lin. Kijken wat Lennon gaat doen als commandant. Ding de Jel. Halt! Dit zocht er weer perfect goed. De groet met de sabel. Sura en Baarschoot Triangel meldt zich aan. We presenteren de jou. Triangel presenteert de jou. Ver zijn triangelennen. Vergo Sita is de beste. Goed gedaan, Lennon. Uiteraard is er geen laatste op het kinderoorles. Commandant en Sura en Baarschoot Triangel meldt zich af. We gaan verder met de optocht. Het is allemaal geoefend, allemaal geleerd. Ik vind dit prachtige mutsjes. Mars! Nog niet eerder vertoond. Uniek bij Lin. Misschien wel extra punten. Maar nogmaals, nemen ze weer het laatste. Dan hebben ze een 1, 2 en 3 van ze zeker en de rest weer allemaal vierde. Het vaandel van Lin. Met het centimeter erop. Dit is een kleid in tweeën knip. Voor de Ernst Zeier. Beringen, Noord-Limburg, in het groen. Basisschool Onder de Linden. Met 3 chique marketensters en de vaandeldrager Tijmen. En Bram en Sien, Koningspaar. Van Onder de Linden. En in Beringen hebben ze auto's. Maar misschien zit er wel water in. De commandant is JD. Halt en sta stil! Onder de linden! Onder de linden! Wat zijn wij te vinden? Wat zijn wij te vinden? Beringen! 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 Hey! En ook TL was weer duidelijk. Schutterij! Opgelet! Basisschool Onder de Linden, uit Beringen. Hier op het kinderoorles in Doender. Als je water nodig hebt, de flessen worden aangereikt. Ik voorspelde het al, dit is een wagen met water. En dat is een goed plan.
katholiek, zo hier komt. We van Apeldoorn. Wie is het een koningspaard te zien in dit jaar? Terwijl ze met 9 schutterijen eigenlijk, en moet men dit volgen, koningas kinderen zien. Ja, nou ja, ik hou dit niet durf denken, zeg maar. Toen ik had er al een aanspraak gemaakt dat ik meestal zit. Katholiek gaan. Had ik met de aangesproken. En dat lukte nog wel aardig. Maar wat er nog allemaal spelen met de oorlog niet zo geweldig. Ik stond pen open voor deze traditie. De business van Brida, het grote paard. Wat ik dat hier, hè? Dit is de school van de cluster Hin. Goed Hunsel, maar Hin staat voor Hunsel, Ittervoort en Neeritter. Tessa met het bord. De mooie thermometerstek is van Evi. Mooie kleuren al goed gekozen heeft. En Hunsel. Op de cluster HIN. Enorm trommelkorps. Aparte trommels ook erbij. Daarachteraan de marketensters. De commandant, vaandeldrager en dan het koningspaar Ves en Juno. Met een warme roergekraag. Maar wel precies in de traditie van die regio. Sommige schutterijen hebben dat hoor. Vroeger zocht ze bij schutterijen bij Koning nog wel echte kroontjes, zilveren kronen. Dat is alleen nog in Venlo. Halt! Dit is Sam, de commandant. Schutterij! Breng! Jou! 1, 2, boemen, paf, in de OLS schap. 3, 4, schiet naar raad, loop eens af met gemak. Sam, Ves en Juno in een beeld verpakt. Hey, bij de zittribune. In de Bemelmanstroot van Doenrade. En Sam zal ze weer verder moeten leiden. De jury is druk aan het schrijven. Mars! Chic weer zo'n mantel met zo'n opstonden kraag. Het is een beetje warm. Maar wat mij betreft nu gemeente ook een beetje wapperen zo. Ja, wat luchtiger wordt. Maar nu over de punten, ja, moest ze even dat doorstaan. En dat doen ze ook. Want anders speelt ze het spel niet mee. Ook vanuit het provinciehoes gasten op de tribune. Het is niet John Travolta, het is Jasper Kunsteleers, onze cultuurdeputee. En dit is de basisschool in het park, uit Susteren. Met Boas en Niels aan het bord. Je ziet heet Bielemannen, prachtige witte mutsen. Het tamboerkorps voor het ritme. De meisjes voor de marketensters. De verzorgers dus eigenlijk van de manschappen op het slagveld. Jace en Isabel zogen we als koningspaar. En Nicodem is commandant. Ook dit jaar zijn we super blij! We strijden samen voor het M! Het verschieten Wetterlum! De begeleiding van de schutterie van Susteren. Isabel de Straals. En we wachten natuurlijk op het commando van Nico. Zenuwachtig. Ja, en die marketensters, ik zei het, die verzorgen dan natuurlijk de schutters
op het slagveld. Maar schutterie hebben natuurlijk nooit meegedaan aan een veldslag. In de steden hadden schutterie natuurlijk wel bepaalde politietaken. Misschien een soort nachtwachtachtige taken. Maar op de dorpen waren het vooral symbolische verenigingen die dak voor de parochie stonden. En ook wel sociale verenigingen. Om elkaar in het dorp te helpen als ze immers krank wordt of veel te jong storf. Dan kon ze bij zo'n schutterie steun krijgen als ze er lid van was. Voor zeg maar de kinder of de vrouw die achterbleef. Dat gebeurde regelmatig, honderden jaren geleden. We zoeken nog even Jace en Isabel. Koningspaar van basisschool in het park in Susteren. En in de prachtige uniformen van deze geweerdragers. Nummer 27, de Kerkenveldse. Het zien natuurlijk allemaal nepgeweren, maar dat had je al gezien. Pupfressen en Immerits zien de bordjesdragers, tampermeters, brandpluimakers. Iben Provaas draagt het vaandel en Ella Luiten is de commandant. Lichterhaven en Ren van Rozen ziet het koningspaar. En weer zo'n basisschool hier uit de gemeente, uit Schimmort, voor de mensen die op vakantie zijn. En de eigen schutterie van Schimmort is al groot. Maar dit is ook weer een enorme club. Basisschool Het Kerkenveldje. Even met het vaandel. En Len en Mirte als strolend middelpunt van de schutterie van het Kerkenveldje. En dan kijk eens wie strak het heen gaat. Cameraman lab in de weg. Punten aftrek voor L1. En we huren Ella als commandant. Dat is Ella. Schutterij, presenteer jou! Mission van de Schutterse Kinderschutterie. We maken energie. Zit de weg op de haat, de blootste in de haat. Piep op hoe, de kleine grote zoek. De schilder van los en de zuiger weer los. Hey! Een groen-rood, de traditionele kleuren voor de schutterie van Schimmort. Voorwaarts, mars! En applaus vanaf de tribune voor deze kinderschutterie. Zoek ik nou LED-verlichting op dit geweer? Dat zal tof zien. Dag het wel, LED-lampjes. Door verschijnt de zondag, dat is leuk vanavond. Of in de tent straks. De Wieken uit Molenbeersel. Dat is een Belgische Limburgse basisschool. Daar hebben de grens beter voor. Molenbeersel, de schutterie zelf, heet Sint-Hubertus als patroonheilige. En dan is het natuurlijk altijd in het groen. Een beetje in de jagersvorm. De patroonheilige van alle jagers, Sint-Hubertus. June is tamboermeter. Hij heeft een behoorlijk korps achter zich. Hij stuurt dat goed aan. Moet ik zeggen June? June of June. Fabian met het vaandel. En Stan en Maaike. Met enorm veel koningsplaten. En de vogel in de hand. Het hoeft niet altijd in de zilveren vogel te zien. Maar je ziet ook dat die kleuren weer passen bij het geheel. De kleuren van het vogeltje. Hè? Margot. Dit is Margot. En er zitten verschillende juryleden op de tribune. Deel let op het koningspaar. Deel let op de commandant. Weer immers anders let op het tamboerkorps. We hebben steeds dezelfde juryleden in beeld. Dat is veel niet erg. Maar er zitten er meer op de tribune. Maar deze twee zijn de knapste. Daarom hebben we die steeds in beeld. De Wieken dus, uit Molenbeersel. De basisschool, de Belgische Limburg. In de hoek zitten vuurschutterieën. Gemeente Kinrooi.
Kijk eens, prachtig koningspaar en ik blijf de vogel mooi vinden. Ik ga een rood-wit stertje maar groen. Er komen nog 4 basisscholen. Dus we zitten hoors in de finale. En dan verwijs ik al straks dat we met de prijsuitslag op Facebook te zien zien. Dus niet op televisie, maar op Facebook. Ik neem aan dat iedereen die kijkt snapt wat Facebook is. Hoef ik niet uit te leggen. L1 Facebook. Daar gaan we tegen. Kijk even op het programma. 15:15 is de prijsuitreiking gepland. Dan melden we ons op Facebook van L1. En dan kunnen we doorzien weer het ummeke gaat winnen. Is enorm zwaar, het beeld. Vooral met het draagbaar eronder van Holt. Maar er zijn altijd volwassen schutters die dat dan moeten sjouwen voor de kinderen. Dus dat is allemaal goed geregeld. En op dat ummeke zien ook al de winnaars van de afgelopen jaren gegraveerd. En voor de mensen die YouTube hebben, iedereen heeft dat natuurlijk. We zien niet alleen live op Facebook, maar ook op YouTube. Eigenlijk zitten we dus gewoon overal. Straks om 15:15, 15:45 staat ook een YouTube aan. En de Facebook, L1. En dan komt het allemaal goed. Ook de prijsuitreiking is niet meer tegenwoordig een ellenlange show. Vroeger had ze 40 bekers die moesten weer uitgereikt. Het is gelukkig allemaal wat korter. Want het is altijd warm. De kinderen moeten weer op tijd terug naar school. Of naar het schoolplein waar alle paps en mams weer komen ophalen. Cato is dus de koningin van Voorsje, Paasraden. We zullen ook nog een beeld hebben. Zondag 7 juli bij de grote optocht. En we blijven in Belgisch Limburg. Voor het kinder-OLS met de Helibel. Ook altijd aanwezig op het kinder-OLS. De leerkrachten en de schutterie van Sint-Huybrechts-Liel. Schuttersgilde, dat ziet je natuurlijk aan de gilde kleding. Die hij gekozen is in Sint-Huybrechts-Liel. Lewis en Saar vormen het koningspaar. De commando's van links, links, rechts, links weergegeven door Yveske. Zo, strak uur. Dat is ook weer goed geoefend door in Bels. Schutterij presenteer jou! Wees in de schutterie van Lel! Ons krijgt er niet zomaar stel! Denk je ja, dat is van ons! Wij zien alle blokjes los! In het dialect van het Belgische Lil, zoals ze het zelf noemen. Misschien zit een leerling met een Schutterij! Voorwaarts, mars! Yveske, gewoon door zo'n manier hier praten. Geen probleem. Commando's geven, want dat is nodig voor de schutterie. De commandant let dan op de tambourmetre. En nog een keer Louis en Saar. Koningspaar. Toch prachtig goed. Prachtig garde-uniform. Vast en zeker historisch verantwoord.
De Belgische vlaggen. Deke Smeets, Ed Smeets van Venray met het petje. En de lichtblauwe blouse, of is het wit? In ieder geval het boordje van de priester. En hij maakt deel uit van het kapittel van de Rode Leeuw. Sterker nog, hij is of hij wordt groot prior. Hij is het, denk ik. En dit is de basisschool uit Limburg, de Lemborg. Met Sander en Timo aan het bord. Wat bielemannen. Met warme mutsen. Trommelkorps. Dat moet luisteren natuurlijk nog. De commando's. Alles weer in het gareel. Hulp van de schutterie van Limburg. Groot trommelkorps, ja. Stijn en Luna als koningin. En volgens mij Pim en Roos als keizerspaar. Elise is commandant. Goed gedaan. Volwassenen kunnen wel lachen als kinderen hun best doen. Maar ze hebben het geleerd gekregen dat ze met duidelijke commando en stemverheffing van voor tot achter te huren moest zien. En dat heeft Elise goed gedaan. En ook de Lemborg gaat aan de schietwedstrijd beginnen achter op de Schuttewei. Rechts is Jos Timmermans van Merkelbeek. Hij is het bestuur van het OLS in Beekdalen. Dan even Noeska Koopmans en Erik Geurts, burgemeester van Beekdalen. Die jubileum vieren en dachten we holen het OLS deze kant op. Want er was natuurlijk wel een groot probleem in november vorig jaar. Nu bleek dat Nederweer dit niet kon organiseren. Maar het is zoiets. We zien er, het gaat gebeuren. We zullen de komende dag verslag doen. Dit is basisschool De Vlieger uit Kouliel. Belgisch Limburg. Net over de grens, bij Weert. De echte schutterie is ook een gilde, dus de mannen heen lopen. En die Bordeaux pakken. Die mooie plumen op de huid. En een gilde lap ook anders als een gewone schutterie. Dat wordt allemaal geleerd. Demi is tambourmetre. Flinke groep marketensters. En Emiel en Laura als koningspaar. Ah, dat is ook prachtig. Zijn dit allemaal foto's? Chic, hoor. Jules is de commandant.
De bekende Jel van Khalil. Gedraai! Voorwaarts! Mars! Goed zo, Jules. Doe je dat. Ik doe het echt niet nog. En met Khalil zijn we hoors aan het eind gekomen van deze optocht. Even nu donderdag op het OLS van 2024. En met de krokodil in zich zijn we aan het eind gekomen met de basisschool De Berensprong. Die beren zullen wel even schrikken van zo'n krokodil. De mascotte, blijkbaar van de OLS. Of een sponsor, dat weet ik nog nooit. Juliette, Burtje, Meerte met dat tamboerstek. De Berensprong uit Herkenbos. Met de begeleiding in die witte blouse en witte platte petten van schutterie Sint-Sebastianus Herkenbos. We huren Jaden, commandant, en bezogen Finn en Puck als koningspaar. Schutterij! Halt! Goed getimed. Schutterij! Op plaats! Rust! Ah, ook hofdames bij Herkenbos. Ziet je ze? Achter het koningspaar. Ja. Weer zien we Basisschool De Berensprong. En weer presenteren nu aan Uchtijel. Als laatste in de optocht wil ik zeggen. En de God en weer Emmeke winnen! Samen op stap met ons vrienden en vriendinnen. Hebben we zin om een feestje te vieren! Ja, heel goed. De lessen kunnen we in vandaag. Voel je dat? John Benier en nog een poging om de jeugd te interviewen. Rustig ja zeggen hoor. Oh, ik heb zomaar eens aan de koningsplaten. Moest ze het echt niet doen. Hong een beetje schijf. Soms spontaan. Finn en Puck. En dan gaan jullie allemaal los. Hè. Geniet ervan. Nou, zal Jaden weer in actie moeten komen. Kreeg extra punten omdat er onderbroken wordt. Geef af! En het koningspaar met links en rechts. De hofdames. Schutterij! Voorwaarts! Mars! Ook met een vers boeketje bloemen in de hand. 3 hofdames nog wel. Dit wordt de Berensprong Herkenbos. De lessen schutterie van de 32. En dan zien we aan het eind van de optocht van het Kinder-OLS 2024 in de gemeente Beekdalen. We hebben het Geer voor gedaan. 32 scholen hebben we gezien. Die gaan zich amuseren op de Schuttersweg. En wij zullen ons volgend jaar ook weer melden vanuit dat Kinder-OLS 2024. Een fijne middag gewenst vanuit het centrum van Doender.
Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Scala, Podotherapie Hermans, Daniel Stroprenovatie, Mobiliteitswereld en Vekers Meubelen.